Dansgezelschappen uit Nederland, België, Tjarkov en Italië vormen dit seizoen gezamenlijk het dansaanbod van de Maaspoort. Het dansseizoen wordt in oktober geopend door het Athletic Dance Theatre Cataclo uit Milaan. Het Scapino Ballet uit Rotterdam is weer terug in ons theater met de voorstelling Scala, waarbij gedanst wordt op live muziek. Sprookjesachtig ballet kunnen we in december verwachten van De Notenkraker, in een uitvoering van het Tjarkov Staatsballet. Na het grote succes van de afgelopen jaren kijken we in januari uit naar de nieuwe voorstellingen van Isabella Bernhard. En natuurlijk ontbreekt het Nederlands Danstheater ook dit jaar niet in de Maaspoort. Maak kennis met een van de meest geliefde dansgezelschappen van ons land. Connie Jansen danst. Het werk van choreografe Connie Jansen is theatraal, krachtig en ontroerend. Haar dansers staan breekbaar, strijdbaar en gepassioneerd op het toneel. De voorstellingen worden vaak gekenmerkt door een groot dansensemble, een overrompelend toneelbeeld en daverende livemuziek.